Gaat u ook naar het perscentrum? Nee, waar naartoe? Naar het perscentrum. Waar is dat? Dat is daar. En wat is daar dan te doen? Ja, daar hebben ze koffie en gebak. Oh ja? Ja. Dat wil ik niet. Nee. Nee. Waarom niet? Helemaal niet nodig. Geweldig. Nou, ik ben wel betierd op een fietsstad, want ja, toen was eigenlijk joert, dus vreed, vast zo'n uur in de binnenstad wezen. Dus meestal net meer op de fiets de binnenstad in. Natuurlijk niet verbonden met dit. Ja, het schijnt dus het evenement van het jaar te wezen van 2018. Dus ja, ik ben wel benieuwd wat er nog gebeuren gaat, want zoals het laatst alle nijzerroer en alles is hermetisch afgesloten de hele tijd. Ik heb dan pendelbussen de stad in komen of zo. Want het hier al niet te rijden in elk geval, ik kan zo erop fietsen. Je mag daar de fietsers zien houden? Ja. Ja? Vanaf hoe laat mogen ze er niet meer in? Ja, het 10 uur begint ongeveer. Dus, dus dan wordt het een beetje druk, denk ik. Tjie, jij komt meestal mee als de team. Ook al ja. Ja, gaat vandaag het verkeer regelen? We proberen het. We proberen het, ja? Wordt het druk? Ja. Ik denk het wel. Ja? Ja. En wat moet hier geregeld worden? Want de binnenstad is afgesloten, toch? Ja, we zijn hier voor de fietsers. Voor de fietsers. Transport. Ja, helemaal goed. Oh. Wat moeten ze het melden? Moet je het melden waar je naartoe gaat? Nee, hoeven ze niet te melden, maar ze moeten wel, normaal mogen fietsers mogen hier niet naar binnen. Binnenstad is afgesloten. Oké, maar sommigen hebben bandjes die aan het werk moeten. Maar mag ik nu nog wel naar binnen? Ja hoor, jij wel. Ja? Ja hoor. Oké, Dat mag gelukkig. nog. Nou, dankjewel. Succes vandaag, hè? Dank je. Hoi. Het mooie is nou natuurlijk dat het hartstikke rustig is, hè? Gewoon op het dik. Dus dan kun je gewoon fietsen hier in plaats van het meestal niet onder van een zak naar hier. Hey? Moet ons hier melden, hè? Straks een interview. Met waar dat? Interview mij. Iemand van de organisatie. Oké. Nou, prima, succes, hè? Ja, dank je, jij ook. Ja, dank je. Spannend. Hoe laat dit interview dan? 8:30. Nou, mag ik maar even weer een interview. Ik ga dat hier doen, want doe je dat betiert. Nou, ik wil het even zien. Bij het interview. Super spannend natuurlijk. Misschien kan ik wel een leuke vraag stellen, hè? Ja, ik sta net op een lijst, maar dat gaat wel gebeuren, had ik wel erop. Ja. Nou, dat is best nog. Nou, dan gaan we dat doen. De Frieske vlog, die ken die mij net ontdekken. Nee, vind ik niet. Nee, vind ik ook niet, hè? Nou, dan zullen we eerst even bij koffie even een paar keer. Hè? Oh, daar eigenlijk ook zit ik ook al eerst ook wel. We zullen eens even de persmap nemen die we krijgen gaan. Want vaak krijg je bij grote evenementen, dan krijg je een persmap. Wie lijkt het? Dan heb ik ook zo'n Piet Paulusma stem. Doe maar goed. Dus even zien wat erin staat. Sure, er wordt even een voorzetje maar waar ze praten willen. Nou, dit is de story of the show. Millions of years ago, there was the great battle between the water and the land. Nowadays, we can locate this as having taken place in the province of Friesland. Geweldig. Ik ga in ieder geval bij het begin van het meisje zijn en dan weet ik nog niet waar ik vervolgens beland. Ik denk even de Blok en Spoort of Prinstuin, Groeneweg, Arendstuin misschien even. Ik had hier een gebakje aan. Maar wat je dat ze komen denk ik. Ga je er nou net, jongen? Ik ga zo nog net jongen. Nee. Ik wil nog net het meeste nog een Bliksem. Ja, ik ga ze vannacht, jongen. Ik weet wat te sliepen, dus ja. Is een sliepen ergens, hè? Een sliepen ergens. Dus kan ik al geloond, maar ik denk ook iets Ik sliepen. ga snurken. Snurken? Vooral niet snurken. Ja, die ken ik wel, hè? Ja, ik wel. Van een shirt van de Reuzen aan, niet? Jazeker. Niks, hoe kan dat nou? Waar komen we ze niet te halen? Hier straks in die witte stand. Mag ik een keertje? Wat kost die t-shirt dan? 15 €. 15 euro. Wat voor maat je hebt? Ik ga, ja, 11 denk ik. Nou, serieus. Nou, first. Nou, dan ben ik helemaal voorbereid op de Reuzen. Dichterbij, ja. Wel zo gezellig, hè? Wat zijn de reuzen precies? Ze zijn enorme mensen. De ogen bewegen aan de handen, aan de voeten en alles. En ze gaan een leuk verhaal van ons maken. Geweldig. Wij wie hier al betiert. En ik denk, wat komt bel. Ja? Dat dacht ik. Je zit hier speciaal voor meer, zei ik. Ja. Ja? Ja. Reuze gezellig. Geweldig.
lever, posez, pied gauche levé, posez, pied droit, pied gauche et pied droit. Physique pour arriver sur le transat du parasol. Nou, en? Vet man. Ja, was het leuk? Ik lekker reus had. Nou, dat waren dan de reuzen, of in ieder geval 12 van de reuzen. De doeken die direct nog, maar die show je het net. Ja, volgens leuk filmpje. Toen omheen was meer zijn abonneer dan op de Friese Vlogger. Geweldig.